Op Nationale Pannenkoekendag worden in verschillende verzorgingstehuizen in de regio pannenkoeken eten. Ook in Nijtjada in Damwoord kregen de bewoners en omwonenden pannenkoeken serveerd. Maken toch een club vrijwilligers die dat al jaren met alle liefde doen. Nou, dat is geweldig. Ja, de meesten die vinden het geweldig en wij vinden het gewoon prachtig. En als de meesten blij en tevreden zijn, dan zijn wij dat ook. Want hoeveel pannenkoeken hij hem in totaal al bakt? We gaan 24 pakken mol verbakt. Dus hoeveel pannenkoeken gaat eruit komen? Die ene doet ze wat dikker door, maar ja, 24 pakken. En hoeveel mensen komen er aan het eten? Nou, gemiddeld een 70. Een van die 70 die het genoten had van de pannenkoeken is vrouw Hamersma uit Damwoord. Ja, ik hier graag meer op gaan wonen. Ik ken het wel. Zeg het wel, maar het is geweldig. Geweldig. Hoe is de beurs met mij? Dit al je zag. Dat vies nergens, hè? De vrijwilligers van Stichting De Iependoor zorgen dat de georganiseerde activiteiten helpen om in zijn munst te gaan. Ze binnen je buurtactiviteiten witte betiet, want dan krijgen ze een bakje koffie, een bakje thee en ze kunnen mij wat praten. En dat vinden ze, ja, vooral in de wintermaanden en wie weet wat, dat vinden ze geweldig.